Oh wait, yes, leerkracht staan. Okay, so I'm going in with the subset construction. Het doel van een subset construction is als je een epsilon en een va hebt. Dan kun je daar dus volgens de modified subset construction. Dan kun je daar volgens de modified subset construction een DFA van maken. We gaan die E en D noemen. Je kunt die dus daaruit construeren en dan geldt dat de taal van E gelijk is aan de taal van D. We kunnen die construeren dus volgens de regels. Dat zijn dus QD is gelijk aan de verzameling van alle S, waarvoor geldt dat S een deelverzameling is van staten van E. En S oké. En S is gelijk aan epsilon closure van S. Dan hebben we dus Q0, nee, QD moet dat zijn hier. Dat is niet dezelfde beginstaat. Dus QD is gelijk aan de epsilon closure. Van Q0. Dan hebben we dus de eindstaten of D. S, waarvoor geldt dat S een element is van QD. En is doorsneden met de eindstaten van die epsilon, NFA is niet de lege verzameling. En dan hebben we de delta transitie voor de DFA gaande van Q0 over A. Nee, gaande van S naar A. Staat S naar A. We gaan dus vanuit de S een element is van QD. En A is een element van het alfabet. Dus dat is gelijk aan de unie van het T-element van S. Van de uitgebreide delta transitie. De gewone is niet uitgebreid. Gaande van T over A. Ja, ik heb nog één ding vergeten volgens mij. Dat zijn die de E-closure. Zijn die verzet? Ja, juist. Voilà. Dus dat is klaar. Dan gaan we beginnen aan theorema 2.22. En dit is dus een taal die wordt geaccepteerd door een epsilon NFA als en slechts als en slechts als diezelfde taal wordt geaccepteerd door een DFA. We gaan beginnen met het slechts als gedeelte. Om te beginnen gaan we dus zeggen dat dus uit en dus we hebben een epsilon NFA. Dus gewoon even gegeven
een epsilon NFA E gelijk aan 1. En dan kunnen we dus we construeren hieruit een DFA. Zijn de D, sigma, delta D, Q, D, F, D. We construeren die door middel van de modified subset construction. Dus we hebben die geconstrueerd en we kunnen aantonen dat dus de volgende formule gaat gelden. Met de delta transitie van hier gaande van Q0 over W gelijk is aan delta transitie Q0 over W van ja, dus de DFA. Dus dat moeten we even gaan aantonen. Hier was wel nog de QD, dat was een Q0. Ah ja, juist. Ja, dus we gaan beginnen met een basisgeval. Een basisgeval is als W gelijk is aan epsilon. Dus dan krijg je uitgebreide delta transitie voor de epsilon NFA gaande van Q0 naar epsilon is volgens de definitie van uitgebreide epsilon delta transitie is gelijk aan de epsilon closure van Q0 is gelijk aan volgens de modified subset construction is dat gelijk aan Q0 is gelijk aan volgens de definitie van de uitgebreide delta transitie voor DFA is gelijk aan dit. Voilà. Dan de inductiehypothese. Dus eigenlijk gewoon, we gaan ervan uit dat dit dus we gaan ervan uit dat dit geldt voor alle strings kleiner dan W. En nu de inductie. En hiermee bedoelen we dus ja, x. Dus het inductiegeval. We hebben dus delta transitie E gaande van Q0. Je moet een D zijn. Gaande dus van Q0 naar over xa is gelijk aan volgens de definitie van de uitgebreide delta transitie voor epsilon NFA en de unie van het element van T over A is gelijk aan volgens de modified subset construction de unie T in de epsilon closure is een unie van het T element van dus voor DFA's nu D X
En dat is gelijk aan de delta-transitie van deze uitgebreide delta-transities over A is gelijk aan volgens de definitie van de uitgebreide delta-transitie over DFA's aan de uitgebreide delta-transitie van QD over XA. Dus dat deel is bewezen. Dus we weten dat die formule geldt. Dan gaan we nu bewijzen dat de taal van E gelijk is aan de taal van D. We gaan beginnen door te zeggen dat W een element is. Dus een woord W is een element van de taal van D. Dat geldt als en slechts als uit de definities. Als dus de uitgebreide delta-transitie voor DFA's gaande van Q0 over B, als die een element hebben in FD. Uit de modified subset construction kunnen we gaan zeggen dat het dus dat de deelverzameling daarvan met doorsnede met Fn met Fe dat die niet leeg mag zijn. Dan gaan we dus toepassen wat we hier met die formule hebben gebruikt. Dus gaan we gewoon die formules veranderen. Krijgen we dit. En uit de definities volgt dan wederom dat W een element is van de taal van E. En dat is bewezen, dat is klaar. Dan het als-gedeelte. Als-gedeelte, dat we moeten dus zeggen, dus elke DFA D van de vorm Q sigma delta transitie voor DFA's dat die kan omgezet worden tot een equivalente epsilon NFA. Met eigenlijk als enige verschil dus de delta-transitie. En we gaan het doen door middel van de volgende regels. Dus we hebben de epsilon delta transitie van Q over A is gelijk aan de verzameling van alle delta transities van Q over A. En voor de lege, voor epsilon, ja, het is de lege verzameling. We gaan dit dus weer bewijzen. Dus te bewijzen is dit. En dat gaan we dus hier doen. Dus we hebben een basis. Basis als dat gelijk is aan epsilon. Dus we te bewijzen over inductie op de lengte van W. Dus we gaan bewijzen dat dus de uitgebreide delta-transitie voor epsilon gaande van Q0 naar W gelijk is aan de verzameling voor de uitgebreide delta-transitie voor DFA's gaande van Q0 naar over W wederom. Dus dit gaan we bewijzen. Het basisgeval is met epsilon.
Dat is dus volgens de definitie van de uitgebreide delta-transitie van E epsilon in een fase. Terug aan de E-closure van Q0 is gelijk aan volgens de definitie van de delta-transitie voor epsilon in een fase is gelijk aan de verzameling van Q0 is gelijk aan volgens de definitie van delta-transitie voor DFA aan de verzameling van X. Voilà. Dan gaan we nu naar de inductiehypothese. Inductiehypothese is dus wederom, we gaan er vanuit dat dat geldt voor alle strings kleiner dan 1. Dat is dus wederom x. Ja, dus inductie. We beginnen weer al met dus dezelfde begindefinitie. Dus eigenlijk een unie voor alle t-element van uitgebreide y-transitie van Q0 xa. We moeten hier wel nog inductiehypothese bij schrijven. Deze stap, ja, mag je maar hebben. Dus dat gaat juist van die inductiehypothese, dat geldt voor alle strings kleiner dan x. Dus hier hebben we die hebben toegepast. Ja, dus wederom hier uit de definitie volgt dan van ja, dat volgt gewoon uit de definitie. Het is al definitie met dingen, hè? Ah, oké, van de uitgebreide op. En volgens mij moet die A hier niet staan. Ja, nee, die moet hierboven komen. Dus hier weer al de epsilon closure van de delta-transitie van Q0 van T naar A. Dus gelijk aan volgens de definitie van de epsilon-delta-transitie. Van de gewone epsilon-delta-transitie. Dus ga ik aan volgens de inductiehypothese. Zo gaan hier gewoon die formules terug veranderen. Inductiehypothese. En dit blijft hetzelfde nog. Uit de modified, hieruit volgt dus eigenlijk gewoon dat dat gelijk is aan dit. En uit de definitie van de epsilon-delta-transitie is dat wederom gelijk aan de verzameling van delta-delen van uitgebreide delta-transities van Q0 x met A is gelijk aan volgens de definitie van uitgebreide delta-transitie voor D van de verzameling Q0
Dan nog het bewijs dus weer al. Dus bewijs dat die talen dus gelijk zijn. Om het te bewijzen gaan we dus weer beginnen met dus een W die element is van de taal van D. Dat geldt als en slechts altijd de definitie dat deze delta-transitie geldt van Q0 naar W, dat dat een element heeft in de staten F. En dan gaan we nu uit die formules veranderen. Nee, dat doen we nog niet. Hieruit volgt dus dat dit ook geldt. Nu gaan we de inductiehypothese toepassen. Dus we gaan gewoon hetgeen dat we bewijzen hebben toepassen. Dus ik ga de formules veranderen. En dus V is een element van de taal van E. Dus we hebben inductie, we hebben een basisgeval, we hebben inductiehypothese. Inductiegeval, waar gebruik je die inductiehypothese? Ja, dat gebruik ik hier, maar hier heb ik ofwel een stap te veel gedaan in één keer. Dit is volgens mij een Mssc die hier nu moet staan. Het is wel niet de inductiehypothese. Oké. En deze is dan degene met dat uitroeptekentje erop. Mooi zien, dat je hieruit volgt. Ja. En hier bij de allerlaatste bent jij nog gegeven. Laatste pagina hier. Ja. Dit is Mssc ook. En hier is de Oké, dat is de modified subset construction. En dan moest je de definitie weer om. Ja. Okay, En dit is dan compleet. dat is dan klaar.